Goedenavond, het is zaterdag 28 november en dit is het nieuws van vandaag. Dit is de schade die ontstaan is na een brand op het Volkstuinencomplex aan de Schouwse Dijk in Zierikzee. 2 schuurtjes zijn in de nacht van vrijdag op zaterdag in de as gelegd. En volgens betrokkenen zijn er andere schuurtjes opengebroken. De volledige balans moet nog worden opgemaakt. De wijkagent heeft getuigen opgeroepen om zich te melden. Als Sinterklaas niet naar de kinderen toe kan komen, dan komen de kinderen maar naar Sinterklaas. Dat dachten ze in ieder geval in Kloosterzande. Daar was vandaag een heuse Sinterklaas drive-thru. En dat vond eigenlijk iedereen leuk. Waarom? Nou, ik heb Sint heel lang niet gezien. Ja, het is best leuk om nog een keer naartoe te gaan. En vinden we het ook nog een beetje spannend? Nee. Ik had er geen voorstelling van, maar ik vind het geweldig gedaan. Ja, geweldig. We zijn er heel dankbaar voor. Na een rondje rond de loods, waar de pieten al bezig waren, volgt dan als slotstuk Sinterklaas. Dit jaar met het coronavirus moesten we natuurlijk improviseren. Dus afstand houden was daarbij belangrijk. Dus dit leek ons dan een mooie tussenoplossing. En hoe vindt u het gaan tot nu toe? Ja, hartstikke leuk. Volgens mij is het hartstikke druk. Ik weet niet tot hoe ver de auto's nog reiken. Maar het is toch mooi te zien dat iedereen nog hartstikke enthousiast is uiteraard. Na de ontmoeting, een beetje snoep en een cadeautje zit de drive-thru er weer op. Ja, het is heel leuk die drive-in met de auto, hè? Vond jij het leuk met de auto? Doet er dan. Een lunch met bijna heel het dorp. Dat kan natuurlijk niet in coronatijd. Dus moest zorgcoöperatie Anna Zorgt in Sint-Annaland het vandaag anders oplossen. De vrijwilligers en de leden kregen hun lunch thuis bezorgd. Dat is nog wel een hele operatie, maar al die moeite wordt wel op prijs gesteld. Ja, ik vind het fantastisch. Ik heb er best bewondering voor om dat allemaal te gebeuren. Ik ben zelf ook vrijwilliger bij Anna Zorgt. Nou ja, dat vind ik hartstikke leuk. En dat er aan de mensen gedacht wordt die in deze omstandigheden terechtgekomen binnen. En dat het niet meevalt. Zeker niet alleen ben. En voor de rest is het een fantastische instelling. Ik bedoel, ik kan er een beroep op doen. Ik heb ook wel eens een paar keer een auto moeten hebben. En dat is prima, hoor. Werkt heel goed. Anna Zorgt bestaat 5 jaar en had dat graag op een andere manier gevierd. Maar ja, vanwege de situatie rondom het coronavirus konden al die plannen de koelkast in. Dus dan maar zo. We hadden dat graag groots gevierd met elkaar. Maar dat is helaas even niet anders. Dus we hebben nu op deze manier willen we toch aandacht geven aan onze leden. Ja, en ze graag verblijden met een mooie lunch. En wie weet kunnen al die plannen om 5 jaar Anna Zorgt te vieren volgend jaar alsnog. Alsjeblieft. We hebben het van spullen. Het Oude Plein in Kruiningen doet zijn naam eer aan. Tijdens de voorbereidende werkzaamheden voor nieuwbouw werden restanten van een middeleeuwse woning aangetroffen, met een intacte vloer. Een bijzondere vondst. Voor Zeeland en voor Kruiningen zeker is dit een vrij bijzondere vondst. Want we hebben tot hiertoe enkel nog maar restjes funderingen, zoals hiernaast onder het Oude Plein. En op de hoek met de Slotstraat heb ik ook nog een funderingje gevonden, maar daar zat geen goot bij. Dat was enkel een vloer met de muur er rond. Dus voor Kruiningen is het een heel unieke vondst. Dit hebben we nog niet hier. Maar wat was dit nou voor een huisje? Het was sowieso een burgerwoning. Gezien de grootte is ongeveer 16 vierkante meter qua vloeroppervlak. Dus het is geen heel rijke burger, maar het is wel iemand die zich een aparte, een alleenstaande woning kon veroorloven. Daarnaast had het huisje een open haard en een afvoergoot naar de gracht. De restanten van het middeleeuwse huis waren voor het eerst sinds honderden jaren weer te zien. En meteen ook voor het laatst. Spijtig genoeg moet het huisje verdwijnen voor de andere woningen die er komen te staan. Dat is nu eenmaal nefast aan archeologie. Als wij erbij zijn, dan verdwijnt het. Dus, maar daarom dat we het ook allemaal in kaart brengen, fotograferen, alles beschrijven en ook bakstenen meenemen voor dan later, zeg maar, als er iemand anders nog eens wilt naar kijken, dat dat altijd bewaard blijft. De kleinste bioscoop van Nederland opent in december de deuren in Middelburg. De zaal is onderdeel van Cinema Middelburg en telt 15 stoelen voor de filmliefhebber. Ik hoop dat deze filmzaal binnenkort gevuld is met filmliefhebbers. Van klassiekers tot films van jonge Zeeuwse makers. Ik heb gemerkt in Middelburg dat er heel veel groepjes zijn, mensen die heel specialistisch met iets bezig zijn. Maar die zijn niet per se heel groot georganiseerd.
Maar ze zijn er wel en ik probeer eigenlijk met de club iedereen, ook die mensen, het gevoel te geven van hé, voor mij is er ook iets heel specifieks te doen. We zoeken een bepaalde kleinschaligheid en we breiden eigenlijk uit met schaalverkleining, zou je kunnen zeggen. Vrijdagmiddag mochten vrijwilligers van de cinema voor het eerst de zaal in. Kees, hoe is het om op de eerste rij te zitten? Oh, dat zit hier fantastisch. Je zit hier helemaal niet er bovenop. Je hoeft niet met je nek zo naar achter. Ja, ik vind het geweldig. Het is een hele mooie zaal. Het is knus, het is intiem. Een kleine zaaltje zoals dit, dat is eigenlijk een unicum. Dus die kom ik bijna niet tegen. 4 december is de eerste film te zien. Deze films zijn gemaakt door Zeeuwse filmmakers. We begonnen vandaag met een wat nevelige, vochtige start, maar al gauw kwam de zon volop tevoorschijn. En dat bleef de rest van de dag ook het geval, met hier bijvoorbeeld een volledig blauwe lucht vanmiddag bij Middelburg. Vanavond en vannacht zijn er ook brede opklaringen en het is rustig en het wordt een stuk kouder dan de afgelopen dagen het geval was, met minimumtemperaturen tussen 1 en 3 graden. En daarbij kan lokaal nog wel een mistbank gevormd worden, maar die zullen niet heel erg uitgebreid zijn. Morgen krijgen we dan ook weer een mooie dag onder invloed van een hoge drukgebied bij Scandinavië met flinke zonnige perioden en wel wat lagere maximumtemperaturen die morgen komen te liggen tussen 4 en 6 graden. De wind is ook morgen rustig. Er staat een zwakke tot soms matige wind en die komt uit het oosten tot noordoosten. Daarna zien we nog weer een koude nacht met een graadje vorst. Maar vanaf volgende week maandag komt er weer zachter lucht naar ons toe. En dat resulteert erin dat wij weer te maken gaan krijgen met wat regen. Later op maandag en ook dinsdag in eerste instantie in de ochtend. Daarna wordt het wat droger en de temperaturen die in eerste instantie nog even stijgen naar 7 tot 9 graden... gaan later in de week weer wat terugdalen naar ongeveer 7 of 8 graden. Tot zover Zeeland Nu. Straks tijd voor het weekoverzicht.